Let's open with a word of prayer. Laten we beginnen met een woord van gebed. Holy God, Heilige God, for all of your goodness and your long suffering towards us, voor al uw goedheid en verdraagzaamheid naar ons, we want to give you thanks. willen we u danken. Even though we have been and continue to be unfaithful, Ook al zijn we ongelovig, en zijn we nog steeds ongelovig, you have always been ontrouw, faithful. bent u ons altijd trouw gebleven. In the times of ignorance, In de tijden van onwetendheid, in the times of rebellion, in de tijd van rebellie, opstand, in the moments where we have failed you, in de momenten waarop we u echt tekortschoten. you have always taken care of us. Hebt u altijd voor ons, bent u voor ons blijven zorgen. Even when we have not listened to you or Ook we al- have lost our way, Ook al hebben we niet naar u geluisterd of zijn we de weg kwijtgeraakt. because of your great love and your goodness, Vanwege uw grote liefde en because of your name, uw zorg. En ook omwille van uw naam you have not failed us. hebt u ons niet in de steek gelaten. May each of us have confidence Laat toch iedereen van ons vertrouwen hebben. that you who have begun this good work in us Dat u, die een goed werk in ons bent begonnen, will continue to send us on our journey. dat u ons helpt op onze reis. Dat u ons stuurt. Op Your onze reis. movement cannot fail. Uw beweging zal niet falen. Your church is here on earth. Uw kerk bevindt zich hier op aarde. The kingdom of heaven is being established. Het koninkrijk der hemelen is hier ook. The only decision that each of gefundeerd. us needs to make Laat ons persoonlijk toch die beslissing is whether or maken. not we want to remain in your kingdom. En dat is de beslissing of wij willen blijven in uw koninkrijk. Or if we find ourselves here in body only, En als we hier alleen maar met lichaam aanwezig zijn, we may repent and turn towards you. laten we toch berouw tonen en weer ons bekeren naar u toe. Pray for your guidance and your blessing in Jesus' name. We bidden om uw leiding in Jezus' naam. Amen. En ook om uw zegen bidden. Amen. I want to welcome everybody back. Ik wil iedereen weer van harte welkom heten. This is the second and last presentation for this camp meeting. Dit is de tweede, maar ook laatste presentatie voor deze campmeeting. So before I continue, Voordat ik dus weer verder ga, I wanted to explain my background. wil ik de achtergrond die u ziet nog even uitleggen. Some of you with good eyesight have already realized what it is. Iemand met goed zicht, iemand met goede ogen heeft misschien al ontdekt wat het is. Basically, they are the front covers of the same book. Het zijn eigenlijk de voorpagina's van één en hetzelfde boek. 9 editions of the same book. 9 edities van hetzelfde boek. There are actually 11, but 2 of them are considered duplicate copies. Er zijn er eigenlijk 11, maar dat wordt ook gezien als duplicaten. So this book was first produced in 1969. Dit boek is eerst in 1969 gemaakt. Opgeleverd. And so has been in constant publication through these 9 editions for over 40 years. Dus gedurende 40 jaar is het 9 keer opnieuw ook weer gepubliceerd.
Time magazine, we have all heard of that. Het magazine, het Time magazine, hebben we allemaal wel van gehoord. I believe began in 1923, I think. Ik geloof dat die in 1923 startte. And they have kept a record of the 100 most influential books. En die hebben bijgehouden welke top 100 van meest invloedrijke boeken er zijn. This is the list of the 100 non-fiction books. Dit is een lijst van 100 boeken die niet fictief zijn, geen fictie. If you were to go on their website and look through that list, there would be many titles that you have heard of, many famous titles. Als je naar hun website gaat en dan kijkt naar die lijst, naar de lijst die zij hebben gemaakt, dan zult u waarschijnlijk veel titels vinden die bekend zijn. So this book, Dit boek, which is called Women and Their Bodies. dit boek, de titel heet Vrouwen en hun lichaam. This book is number 39 in their list of 100 most influential non-fiction books. Staat op nummer 39 van hun lijst van meest invloedrijke boeken. Nummer 39 van de top 100. What I'm going to do, I'm afraid I only have an English copy. Ik wil wat doen, maar ik heb alleen een Engelse versie van het Pass boek. on a PDF copy of this book. It's one of the early editions and put it onto the Zoom forum. Ik wil het op de Zoom forum als een PDF, een oudere versie van het boek, wil ik delen. And someone from that forum can share it with the general membership. But please do that after the presentation. Na de presentatie zal iemand vanuit het forum dat weer delen met It doesn't become a distraction. met de grote menigte. Maar dat zal daarna gebeuren, na de presentatie, omdat het niet voor afleiding mag zorgen. I gave the date for this book, 1969. Ik heb het datum 1969 genoemd. Ja. And this is during the history of second wave feminism. It's just begun to pick up. Dit is in de geschiedenis van de tweede golf feminisme. Dus die golf begon in die tijd. And there were a group of women in Boston, the United States. Er waren een groep vrouwen in Boston, in de Verenigde Staten. Who met together in a workshop. Die samenkwamen in een workshop. And the workshop was titled Women and Their Bodies. Die workshop, dus een soort les, en dat was genaamd Women. And what they did was they shared their experiences and their frustrations with the medical system. En zij deelden hun frustraties met over het medische systeem wat er toen was. Not just the medical system. They were also frustrated about how little they knew of their own bodies. Ze waren niet alleen gefrustreerd over het medische systeem, maar ze waren ook gefrustreerd over het feit dat ze zelf zo weinig wisten over hun eigen lichaam. And they spoke of a wide range of subjects. Many of them were provocative and perhaps shocking for them. En veel dingen waren schokkend voor hen, provocatief. The culmination of those workshops was this book. En uit deze workshops kwam dit boek voort. And it dealt with their bodies, their lives. Het ging over hun lichamen, hun levens. Their sexuality and relationships. De seksualiteit en de relaties. And they put it all into this booklet. Dat is allemaal in dit boek opgenomen. I think the original publication was
just a little bit less than 200 pages. En de eerste oplage was ongeveer 200 pagina's dik. And as I say, since then, it's gone through 9 editions. Daarna zijn er dus nog eens een keer 9 edities geweest. And I think the latest one is was published in 2011. De laatste is in 2011 gepubliceerd. So for everybody in the movement, because I think it's a worthwhile read. Dus iedereen in de beweging, ik denk dat het de moeite waard is om dit boek te lezen. I would encourage you to all get a copy and review it. Ik wil u aanmoedigen om te zorgen dat u ook een boek bemachtigt en het gaat lezen. It's a book that's 40 years old, but it's still relevant. Het is 40 jaar oud, maar nog steeds zeer relevant. And this group, they're a charity, an organization. Deze groep, het is een liefdadigheidsorganisatie. And I'll give the link to their webpage as well. Ik zal ook de link meesturen voor hun website. In case anybody wants that. Voor het geval iemand dat ook wil hebben. Okay, so that explains the colorful background that you can see. Dus dat is even de uitleg over mijn achtergrond die jullie kunnen zien. Yesterday we were speaking about the declarations of the rights of man and the male citizen in France. We hebben het gisteren gehad over de verklaring van de rechten van de mens en vooral over de mannelijke burger in sent Frankrijk. a copy out of that declaration, PDF copy. Ik heb daarvan een kopie gestuurd. And the year of that was 1789, I believe. En het jaar waar deze verklaring in is gemaakt is 1789. So I hope I have my dates right. Ik hoop dat ik dit goed heb. And I think that was in August. No, in August. August 20. En dat is 26 augustus 1789. I hope you've all had a chance to look at that document. Ik hoop dat jullie ook kans hebben gehad om even naar dit document te kijken, door te lezen. And I hope you have an opportunity, if you haven't done so, to compare it to the American Declaration of Independence. En misschien heeft u ook wel kans gehad om dit te vergelijken met de Amerikaanse versie. Declaratie van onafhankelijkheid. And I think the year for that was 1776, July 4th, of course. En dat was op 4 juli 1776. Which is 15 years, thereabouts, before the French document. Dus die zijn ongeveer 15 jaar voor het Franse document geweest. No, 8 years, only 8 years before. Nee, ik zit ernaast, zegt Parminder. Hij zegt 8 jaar. I get my maths corrected. Dus, okay, so you should compare the two. De twee moeten we vergelijken. Remember, the beginning of the American document goes something like this. Het Amerikaanse document gaat ongeveer zoals volgt. We hold these truths to be self-evident. Wij behouden deze waarheid om dat ze voor zichzelf that all men are created bestaan. equal. Dat alle mensen gelijk geschapen zijn. Now, we've discussed this subject of equality. We hebben het onderwerp van gelijkheid besproken. Especially from the context or the perspective of Napoleon Bonaparte.
In het bijzonder ook de perspectief vanuit Napoleon Bonaparte. And what I want to remind us, what I want to give is this perspective. Ik wil een bepaald perspectief That neerzetten. the subject or the issue of equality, as Napoleon explains it, Dat het onderwerp van gelijkheid, zoals Napoleon dat uitlegt, has to have the component of ability attached to it. het component van mogelijkheid moet So he daaraan says you need vastgemaakt to worden. ignore birth and money. En mogelijkheid, hij bedoelt daarmee waar je bent geboren of het geld. And only in consider het bezit. personal ability. Maar hij zegt alleen maar kijken naar de persoonlijke mogelijkheden die iemand heeft. Because he recognizes not everybody is equal in their ability. Want hij ziet heel duidelijk dat niet iedereen gelijk is in de mogelijkheden die hij heeft. But the Americans understood this. Maar de Amerikanen, die begrepen dat wel. Because they go on to talk about unalienable rights. Want hun spreken over rechten die We all have iedereen equal bezitten. rights. We hebben allemaal gelijke rechten. Because we're all equal. Omdat we gewoon eenvoudigweg allemaal gelijk And zijn. amongst those issues of equality, En door die problemen rondom in the ongelijkheid, American version, staat er in de Amerikaanse versie, is life, liberty, and the pursuit of happiness. is leven, vrijheid en geluk. Now remember, the American document is, I'm going to say, a copy, an edited copy of a previous English document. Een Amerikaanse variant is eigenlijk is afgeleid van een oudere Engelse variant. That comes from the period of the Enlightenment. En die komt ook uit de periode van de verlichting. And what makes everybody happy? En wat zorgt ervoor dat geluk van de mensen? Wat maakt iedereen gelukkig? Property or things. Bezit of dingen? So in the original version, it says life, liberty, and the pursuit of property. Want in het oude, de Engelse staat life, leven, vrijheid en bezit. Remember that property is both physical and intellectual property. En denk eraan dat bezit dan fysieke bezit is, maar ook intellectueel bezit. The Americans saw fit to change that and call it happiness. De Amerikanen hebben dat veranderd, dat bezit is, en hebben dat genoemd naar geluk. So Gelukkig zijn. when you consider that aspect of humanity, everybody is equal. En als je dat aspect van de mensheid bekijkt, dan zien ze dat vinden zij dat iedereen gelijk is. Now, what we have a danger of doing, Wij hebben het gevaar om het volgende te doen. something that this movement was guilty of for decades, Iets waar de beweging ook tientallen jaren schuldig aan is geweest. is we didn't believe the authors of these documents. Is dat we eigenlijk de auteurs van deze documenten niet geloven. When they said men, we said, oh, they really mean humans because they're nice people. Ze spreken in die documenten over mannen. Maar wij zeggen dan van, maar ze bedoelen They daarmee may be eigenlijk mensen. intellectuals, they may be politicians, but they were not good people. En we dachten van, dat zijn misschien goede mensen, maar ze zijn misschien wel intellectueel geweest, maar het When they waren niet said goede men, mensen. they meant men on both continents. En als ze het over mannen in die documenten hadden, dan bedoelden ze ook alleen maar mannen op beide continenten, Engeland en Amerika. And they systematically shut the voices of any opposition. En ze hebben systematisch alle stemmen die daar tegenop stonden de mond gesnoerd. I hope you've taken the opportunity to look at this history in context. Ik hoop dat u de context van deze geschiedenis
dat u daar even doorheen kon gaan. Dat u die mogelijkheid daarvoor had. Because when we spoke about France, we saw, or we discussed, that issue about man was a very narrow portion of society. Want toen we het over Frankrijk hadden, gisteren ook, toen hadden we het over het woord man. En we zagen dat dat een heel smal begrip was. Welke mannen überhaupt It excluded daaronder women. vielen. That's a given. Het is in ieder geval dat het de vrouwen waren uitgesloten. Dat is It duidelijk. excluded slaves. That's a given. Ja, en ook de slaven waren ook zeker uitgesloten. The phrase "that's a given" means it's expected. Die zin die daar staat, But ging van what iets they uit. went on to do was to exclude most of the French population. Waar ze van uitgingen is dat ze de meeste mensen van de Franse bevolking uitsloten. Only certain people who met certain criteria would be considered as these men. Alleen bepaalde mensen die deze criteria ook hadden, die werden gezien als deze mannen die weer werden beschreven in het document. Now, in the French context, Dus in de context van Frankrijk there are people who are going to see the sinfulness of this, the criminality of it. zijn er mensen die ook de zondigheid, de verkeerde gedachten die daarachter zitten, inzien. So, we all know about the 3 estates in France. We weten allemaal van de 3 estates in Frankrijk. The monarchy, the church and nobility, and then everybody else. De monarchie. The problem is the everybody else kerk, wasn't really everyone else. En dan de elite en dan iedereen en dan alle andere mensen. Maar alle andere mensen, die was niet echt alle andere mensen. Class. Maar we zouden het nu noemen zoals we nu de middenklasse. De middenklasse. Die net ietsje beter hadden. As the French Revolution progresses, maar als we zien dat de Franse revolutie verder vordert. And the upper 2 parts of the governance system. En de 2 bovenste delen van het regeringssysteem. The first 2 states, they outvote the third estate. Dus de eerste 2 estates, groepen, die stemden de derde groep And so eruit. what happens is the third estate reinvent themselves, they rename themselves. En wat er dus gebeurde, is dat die derde groep zichzelf een andere naam ging You're not going geven. to call us the third estate anymore. We ignore that term. En ze zeiden, jullie gaan ons niet meer de derde groep, de derde estate noemen. We negeren deze And so they term. called themselves the National Assembly. En ze begonnen zichzelf de Nationale So the Verzameling. National Assembly is really the third estate. En die Nationale Verzameling, dat is eigenlijk die derde groep. And you would think that these would be full of noble and holy and righteous men. En we gaan er dan misschien nu vanuit dat het helemaal vol was met nobele, rechtvaardige, goede mensen. Mannen. At one level, they were. Op zeker zicht waren ze dat ook Now, wel. we could argue, in times of ignorance, God closes God's eyes. Maar we weten dat in tijden van onwetendheid ook God zijn ogen sluit. But the problem is these people are not in ignorance. They don't have an excuse. Maar het probleem is dat deze mensen geen excuus hebben, want ze zijn wel degelijk op de hoogte. Like the Americans on the other continent. Net als de Amerikanen op het andere continent. These wealthy, middle class, intellectual men. Deze rijke, they don't want to let go of their power and their money. Rijke mensen die willen hun macht en geld niet opgeven. We're in the same situation today. En ja, vandaag
is het eigenlijk niet anders. Er is niet veel veranderd. And there are voices which are opposed to their desire to be stagnant. En er zijn stemmen die opstaan met het verlangen om hun On two situatie issues. stabiel te maken. 2 Women's punten. rights and the rights of the slave. En dat gaat over de vrouwenrechten en de rechten van de slaaf. There are others, but they're the two big ones. Er zijn ook nog wel andere, maar dit zijn de 2 grote. So in the same year, 1789, Dus in hetzelfde jaar, 1789, remember november. the document was issued in August and now we've moved to November. Het document was in augustus en we zitten nu in november dan. The women have had enough. Toen hadden de vrouwen er genoeg van. Things are not going well. De dingen gaan helemaal niet goed. And they're going to have a protest. En de vrouwen gaan protesteren. So this is following, most of you know French history, this is following the protest or the march to Versailles. En we kennen de Franse geschiedenis hopelijk allemaal nog wel. Dit gaat vooraf aan de protest. Which was naar a month Versailles. before in October. En dat was in oktober, een maand daarvoor. Okay, so they've marched on Versailles. They've made a point. This is the women. Dit zijn dus de vrouwen die marcheren, protesteren. And they're doing that to complain, we will say, to the first and second estates. En ze doen dat en richten hun klachten naar, zeg maar, de eerste en de tweede groep. A month later, they turned their attention to the third estate, to the National Assembly. En dan, een maand later, richten ze hun klachten naar de derde groep, de National Assembly, de Nationale Verzameling. So they write a document or a decree. Dus ze maken een document, een decreet. To give women equality. Om vrouwen gelijkheid te geven. And what the National Assembly do is basically ignore the women. En wat dus die derde groep, die Nationale Verzameling, doet, die negeert de vrouwen. What the women do is they produce a document, it's about 6 pages long. Het is een document wat vrouwen opstellen van 6 pagina's. Wat ze dan doen. And they list all the things that women have done in the contribution of the revolution. En daar in die 6 pagina's schrijven ze op wat de vrouwen allemaal hebben gedaan in het werk van de revolutie. They're going to write this document to these powerful men and say, we women have done all of these things as our contribution to the revolution. En ze maken dus dat document en dat geven ze dan en daarin laten ze zien wat zij allemaal hebben bijgedragen aan de revolutie. And they also address 2 issues. Er zijn ook 2 onderwerpen die zij aandragen. Gender inequality and the issue of slavery. En dat is genderongelijkheid en and you see the slavernij. connection between these 2 subjects continue both on this continent and in America. En we zien deze 2 onderwerpen, die dus met elkaar verbonden zijn, dat zien we daarna later ook nog elke keer weer terugkomen in Frankrijk, maar ook in Amerika. And depending on how one wants to articulate their perspective. En het hangt ervan af hoe je hun perspectief wilt weerlaten. This connection between the 2 continues in the civil rights movement, if we consider that to be an issue of slavery. Maar we zien bijvoorbeeld het onderwerp van bijvoorbeeld ook slavernij weer terug in de civil rights movement. Dus de burgerrechtenbeweging. So many people would be uncomfortable with labeling it as a slave society in the 20th century in the United States.
En we zien dat terug als een reactie in de 20e eeuw op de slavernij die nog in de 20e eeuw ook in de Verenigde But for Staten the is. purposes of this study, I'm going to label it in such a fashion. Maar omwille van deze presentatie wil ik dat ook op die So manier we've got naar voren brengen. the revolutions Dus we hebben de revoluties of the 18th century. van de 18e eeuw. We have first wave feminism of the 19th century. We hebben de eerste golf van feminisme in de 19e eeuw. And then second wave feminism in the 20th century. En dan hebben we de tweede golf van feminisme in de 20e eeuw. And in all of those three histories, there's a connection or there's an issue about slavery and gender. En in al die geschiedenissen zien we een verbinding tussen slavernij en gender. Okay, so the women write this petition and they say, we agree with the Declaration of the Rights of Man and of the Citizen. En die vrouwen maken dus dat decreet met die 6 pagina's. En daarin zeggen ze ook, we zijn het eens met de verklaring van de rechten van de mens. We agree with the theory. Wij zijn het eens met de theorie. With the principles and the ideas. Met de principes, met de ideeën. But what made these women angry Wat de vrouwen erg boos maakte, is that when the document said men, it meant men, and it disenfranchised or ignored the women's rights. het zegt alleen maar mannen in het document. En dat maakt hen heel erg boos. En het heeft alleen maar betrekking op mannen. Mannenrechten. En niet op vrouwen. Dat maakt They hen boos. have numerous complaints. En ze hebben tal van klachten hierover. But one of the primary ones here in 1789 Maar de grootste hiervan in 1789 is the following. is als volgt. There is a movement that is recreating France. Er is een beweging die Frankrijk opnieuw vormt. It's reshaping it into a republic. Het hervormt Frankrijk in een republiek. Into an egalitarian society. In een bepaalde vorm van And at the very samenleving. birth of this new idea, En de geboorte van dit nieuwe idee women are being left out. worden vrouwen buitengesloten. They're being refused the right to partake in the reshaping of society. En ze worden geweigerd om deel te nemen in de vorming van deze nieuwe samenleving. And they show the inconsistency and the hypocrisy of that document. En ze zien hoe inconsistent en de hypocrisie in dit document, hoe hypocriet het is. It's 1789. Het is 1789. And these men are not going to relinquish their grip on power. En deze mannen gaan niet loslaten de grip die ze hebben op hun macht op dat moment. In their own way, they were as evil as the order that they had just overthrown. Voor hun idee zijn ze blij met de winst die ze net hebben behaald, want ze hebben net een andere macht omvergeworpen. The petition was not well received. En dat decreet wat die vrouwen hebben geschreven, dat is niet There were some goed people in the ontvangen. National Assembly who saw wisdom in the women's complaints and were supportive of it. Er waren wel wat mensen in die nationale vereniging, maar die er wel wat in zagen en die But most of them argued that the women were out of their place. Maar de meeste van de nationale verzameling zeiden dat het niet op hun plaats was.
and insultingly said that they were suffering from hysteria. Sommigen zeiden zelfs dat ze lijden aan hysterie. Because everybody knows women get excitable. Want iedereen weet wel dat vrouwen soms overdreven enthousiast kunnen zijn. So their petition is ignored. Dus hun decreet, hun petitie, is niet Now, aangenomen. Ze genegeerd. I'm going to say a century later, in the 19th century, you have the suffragette movement. Een eeuw later, in de 19e eeuw, heb je ook weer een beweging. So the issue of suffrage En de is really dealing with the subject of voting rights. En dat is women's suffrage, dat is het stemrecht van de vrouwen. Dat was een The beweging die later ability begon. of a woman to help shape society. De mogelijkheid voor een vrouw om de samenleving te helpen om te vormen. They attempted to put it into place here in this dispensation. Dus we proberen het hier in deze dispensatie op een plek te brengen. But the men refused to allow it to happen. Maar de mannen weigeren om dit te laten gebeuren. So they make this interesting statement, the women. Dus de vrouwen maken dus dit hele interessante statement. So you all know the line or the model or the parable, line, model, parable. Een lijn, model en dan de gelijkenis, Of dat kennen we Eden allemaal. to Eden. En we kennen zeker de lijn van Eden. And you naar may Eden. think that that is a new concept, a new idea. En wij denken misschien dat dat een nieuw concept is, een nieuw idee. But it's not. Maar dat is het niet. These women understood that model back in this history. Toen, in die geschiedenis, begrepen deze vrouwen dit model al. I'm just going to call it the time of the end. Ik noem het gewoon even de tijd van I het know it's a einde. decade before, but I'm going to just encapsulate it all in that history. Ik weet dat dat 10 jaar te vroeg is, maar ik wil dat even in deze geschiedenis samenvoegen. The line of Eden to Eden was understood back then. De lijn van Eden naar Eden werd toen al begrepen. The women said something along this line. De vrouwen zeiden namelijk iets zoals volgt. The National Assembly wants to reform. De Nationale Verzameling wil And they want to reform. make right or correct the most egregious crimes. Ze willen hervormen en ze willen de meest verschrikkelijke misdaden And the most universal of abuses. en de meest universele misbruiken die But they wereldwijd fail. plaatsvinden. Maar ze falen, Because they fail to repair the most significant of abuses. want ze zijn vergeten om het meest voorname They misbruik refuse to repair te the repareren. wrongs, the 6,000 year long injustice. Want ze vergeten te repareren die 6000 jaar onrecht die vrouwen is aangedaan. Why did they say, the women, why did they say 6,000 years? Waarom zeggen die vrouwen 6000 jaar? Where are they taking the men back to? Waar brengen ze de gedachten van de mannen naartoe? We all know the answer today. We weten vandaag allemaal het antwoord. Eden. Ze brengen het naar Eden. So these women have recognized and have stated. De vrouwen hebben dat herkend. En dat toegepast. And this is not some minor meeting, some minor document. En dit document is niet zomaar iets onbelangrijks. This is at the highest echelons of government. Dit is bij de hoogste overheid.
aangedragen. Arguably the most powerful nation in Europe. En op dat moment zeker ook, en misschien nu ook nog wel, het meest machtige land in Europa. And not only is France the first or the second most powerful nation, it is a nation of enlightenment. En ook is Frankrijk een land van de verlichting, naast dat het een of de tweede... And when the women say, Eden to Eden, en als de vrouwen zeggen van Eden naar Eden, they're just ignored. worden ze gewoonweg genegeerd. And the men refuse to repair the wrongs of a 6,000 year long injustice. En de mannen laten het na om deze 6000 jaar van onrecht weer te repareren. Okay, they have a 10-point plan. The women do. Nou, de vrouwen komen dus met een 10-punten plan. When you listen to what they want, it's fascinating and interesting and poignant. En als je dat leest, het is heel fascinerend en straight to the point. It's so common sense. Het is zo logisch. And it's so vogue. En het is gewoon heel duidelijk. Number 1. Puntje 1. Abolishment of male privilege throughout France. Haal het voorrecht om een man te zijn in heel Frankrijk Number weg. 2. 2. Equal liberty, advantages, rights, and honors between the sexes. Yes, equal liberty, advantages, rights, and honors. 4 things. Gelijkheid. Het waren 4 dingen. Ik heb ze niet onthouden, sorry. So it's liberty, advantages, rights, and honors. Vrijheid, gelijkheid, Between the mogelijkheden sexes. en eerlijkheid. Number 3. Puntje nummer 3. Equal nobleness between the genders and sexes, including grammatically. Dus gelijke nobelheid tussen de sekses, dus tussen man en vrouw. How long have we been tackling the subject of grammar? En dan willen ze dat ook grammaticaal doen. En hoe hebben we het grammaticaal We have al... people in the movement, mostly men, We hebben mensen in de beweging, vaak mannen, who still want to cuddle up to their father in heaven. en die hebben het nog Cuddle steeds up. over de Vader in de hemel. Give a hug to their dad. En zogenaamd een knuffel willen women- geven aan hun vader in de hemel. In the French Revolution, we're addressing this issue. En de vrouwen, toen de tijd, spreken dit punt aan. The way we speak about human beings De manier waarop wij over mensen spreken, needs to have a nobility about it. moet een bepaalde nobelheid van uitgaan. And the way we address humanity Hoe we de mensheid in our aanspreken written documents in onze geschreven documenten. has to be grammatically accurate. Moet grammaticaal accuraat zijn. Number 4, Puntje 4. the end of a clause or a statement. Het einde van een clausule of een stelling That says something along the following. ongeveer zo wordt dat dan The geschreven. wife is authorized or allowed by her husband.
De vrouw is toegestaan door haar echtgenoot. Door haar man. Because there should be equality within the household. Want er moet ook in het huishouden gelijkheid zijn. I'm not being funny. Maak dit niet belachelijk of doe je niet grappig We over. still have men in the movement today. We hebben vandaag in de beweging nog steeds mannen, 3 centuries later, 3 eeuwen later, who are struggling with headship. die nog steeds problemen hebben met headship, de man over de vrouw heerst. There is number 4. Hier is nummer 4. There should be equality in the house. Er zou in het huis gelijkheid moeten zijn. The wife does not need any authorization to do anything from her husband. De vrouw zou nergens toestemming voor moeten hebben van haar man. Now, if you have not gone onto the Google and checked all of this, number 5 is going to surprise you. Als je nog niet op Google bent geweest en dit hebt gecontroleerd, dan zal nummer 5, de volgende, echt verbazingwekkend zijn. We'll use modern language. We zullen moderne taal gebruiken. Number 5. Nummer 5. The right for women to wear trousers. Het recht voor een vrouw om een broek te mogen dragen. We struggled with this in 2019. We hebben in 2019 hier flink mee geworsteld. And they were asking for this in the 18th century. Zij vragen daarom in de 18e eeuw. I just thought, to me, that is amazing. These women understand equality. Voor mij is dit echt heel duidelijk dat deze vrouwen werkelijk waar gelijkheid begrijpen. Those French women in our movement. De Franse vrouwen in onze beweging. Who struggled over the issue of wearing trousers. Die moeite hebben gehad met het dragen van een broek. Should be ashamed of themselves. Zouden zichzelf moeten schamen. Because it's their own. It's their fellow women. Het is een heel nabije vrouw. Those French women who had the insight. Die Franse vrouwen toentertijd hadden dat inzicht. Who understood what God was doing. Die begrepen wat God aan het doen was. Napoleon recognized it. Napoleon, die had het door. He said, I hope history doesn't remember me as the hammer who smashed the Pope. Ik hoop dat de geschiedenis mij niet ziet als de hamer die de paus neersloeg. He didn't say that, I made that up. Hij zei dat niet, dat verzin ik nu. He said, I want to be remembered. Hij zei, ik wil herinnerd worden als. With respect to the reforms that I made. Met respect voor de hervormingen die ik heb doorgevoerd. On the issue of equality. Over het onderwerp He gelijkheid. said, I may have made mistakes in other things, but not on this point. Ik mag misschien op andere punten fouten hebben gemaakt, maar niet op dit punt. Everyone is equal. Iedereen is gelijk. The French people understood this centuries ago. De Franse mensen begrepen dit honderden jaren geleden. And there are still some in the movement today who are struggling over this issue. En er zijn nog steeds mensen in deze beweging die nog steeds worstelen met dit onderwerp. And before other people become smug, En voordat andere smug mensen, means happy it's not me. voordat mensen denken dat ze denken, oh gelukkig, I want to treft mij remind niet. you that the United States and France are bedfellows. They are together, joined. Wil ik je eraan herinneren dat de Verenigde Staten en Frankrijk bedpartners zijn. Ze zijn met elkaar verbonden.
And the criminality of the French is the criminality of the Americans. En de criminaliteit van de Fransen is de criminaliteit van de Amerikanen. And of course, all the rich blessings that both nations have given as well. En natuurlijk ook de rijke zegeningen die de beide landen hebben ontvangen. Okay, we've done 5. Oké, we hebben nummer 5 gedaan. Number 6. Nummer 6. The end of degrading soldiers. Einde van degraderende We must soldaten. stop insulting soldiers. We moeten stoppen soldaten te beledigen. By making them wear women's clothing. Door ze vrouwenkleding te laten dragen. And instead, they should be wearing gender-neutral clothes. Laat ze genderneutrale kleding dragen. So if you look at some of the clothing that the soldiers were wearing in those days, they're basically saying they are like women's dresses. Ze zeggen dat de soldaten toentertijd kleding droegen die een beetje leken op vrouwenjurken. So 5 and 6 are similar issues. Dus 5 en 6 zijn een beetje vergelijkbare punten. It speaks about the gender neutrality of clothes. Het spreekt over de genderneutraliteit van kleding. The right of women to wear trousers. Het recht van een vrouw om een broek te dragen. And soldiers not wearing dresses. En soldaten niet jurken te laten dragen. Number 7. Puntje nummer 7. Admittance of the feminine sex, women. Toegeven dat vrouwen To the district and departmental assemblies. toegang geven dat vrouwen bij het That district means local and national councils. lokaal gezien, maar ook in het landelijk gezien. And be given the opportunity to be representatives at those meetings. Ook de mogelijkheid geven om bij deze bijeenkomsten, lokaal of landelijk, vertegenwoordigd te zijn door de vrouwen. Today we would call it, they should be allowed to be members of parliament. Vandaag zouden we zeggen, ze zullen lid van het parlement zijn. Which means they should be allowed to be part of the National Assembly. Dus met andere woorden, ze zouden van de nationale verzameling lid kunnen zijn. And people should consult with women about decisions. En mensen zouden met vrouwen overleggen moeten over bepaalde veranderingen die ze willen Number doorvoeren. 8. Puntje 8. Another topical subject. Een ander onderwerp. It uses the word magistrate, but that is just a fancy word for judge. Het noemt het woord magistraat, maar dat is wel een ander woord voor een rechter. Women should be allowed to be appointed as judges. Vrouwen zouden moeten worden toegestaan ook een rechter te kunnen zijn. 3 centuries later, this past month, we've been arguing about this. 3 eeuwen later, in de afgelopen maand hebben we het hier nog over gehad. These men are complaining that they've chosen a woman Supreme Court judge. Er zijn mannen die zich beklagen over het feit dat er een vrouw in het hogere gerechtshof in Amerika is gekozen. Not just the issue of gender, Niet alleen het onderwerp van gender, but also the subject of intersectionalism. maar ook het onderwerp over intersex. These women were asking for this centuries ago. Deze vrouwen werden hier eeuwen geleden al over bevraagd. Number 9. Another 9. problem that particularly the Americans have had. Een ander probleem wat met name Amerikanen hadden. The same applies to all positions. Hetzelfde is voor alle posities Not just toepasbaar. members of parliament, not just the judiciary. Niet alleen voor het parlement of de rechtspraak.
but to all positions. maar voor alle posities. Maybe they'd even be allowed to be carpenters and mechanics. Laat de vrouwen ook toestaan om een monteur of een timmerman te To zijn. all positions, to all compensations. That means all ways of earning money. Houdt dus in, alle manieren om geld te verdienen moet voor vrouwen toegestaan zijn. And guess what else they ask for? En ja, raad eens waar ze nog meer voor gevraagd zijn. Women should be allowed to join the military. Om in het leger te dienen. You can believe it. They wanted women soldiers. Ongelooflijk, ze wilden vrouwen als soldaat. I say that the Americans have this problem, Ik zeg dat de Amerikanen dit probleem hebben. but I want to remind us what's going on in Eastern Europe at this moment. Maar ik wil al wel er even op wijzen wat nu in Oost-Europa nu op dit moment aan de gang is. They're at war. Ze hebben oorlog. The Ukrainians with the Russians. De Oekraïners met de Russen. And what law do the Ukrainians have? En wat voor wet hebben de Oekraïners nu? Conscription. I believe it's 18, I think, to 60. Het is van 18 jaar tot 60 jaar. But only if you're a man. Dat als je een man bent. 3 centuries on and Europe still hasn't learned. Dan moet je blijven in het land en dienen. En 3 eeuwen later All the leren women we het need nog to steeds leave the niet. country and all the men have to stay. It's against the law to leave. En alle mannen mogen het land niet uit, maar de vrouwen mogen het land verlaten. Now, the war in Ukraine is horrible and devastated thousands of people's lives, millions. Het leven van miljoenen mensen is vreselijk aangedaan door deze oorlog. Het is vreselijk. And I, along with all of you, have sympathy with respect to what's happening to those people. En we hebben alle respect en sympathie voor al de mensen van Oekraïne daar. But in the subject of prophecy, there are layers. Maar in het onderwerp van profetie zijn er verschillende And lagen. despite the death and destruction that's going on there, Maar ondanks de dood en verderf dat daar woedt, we are required to see another level, another layer. worden wij geacht ook nog een andere laag daarin te zien. The layer of headship and patriarchy being played out. Een laag van man boven de vrouw en het patriarche gedachtegoed. And no one discusses it. No one speaks about it. En niemand praat hierover of discussieert hierover. We're in the 21st century. We zijn in de 21ste eeuw. We are heading rapidly to the Sunday law. We gaan met volle vaart snel naar de zondagswet toe. Remember, we call it the Sunday law, but there's no Sunday and there's no law. Herinnert u, hè? We noemen het zondagswet, maar er is geen zondag en ook geen wet. And society, modern society, has not changed. De moderne samenleving is niet veranderd. Since 1789. Sinds 1789. Number 10. Nummer 10. This one is unbelievable. The entrance of the feminine sex of women into the sanctuary. Dat vrouwen ook in het heiligdom mogen komen. They're not even allowed in the church. Ze zijn niet eens in de kerk toegestaan. As I said, some of these list of 10 were interesting. Sommige van deze 10 zijn interessant. Some I found quite shocking. En sommige vond ik best schokkerend. And others
are really contemporary issues. En andere zijn echt contemporary Some of which, onderwerpen. even within the movement, people are struggling with. And when I say struggle, I mean reject. En in de beweging zien we zelfs dat deze onderwerpen ook tot worsteling zorgen. Of eigenlijk anders gezegd, dat ervoor zorgt dat het wordt Equality in marriage. Gelijkheid Women in being huwelijk, allowed to wear bijvoorbeeld. trousers. Het dragen van broeken voor vrouwen. Women being judges. Dat een vrouw de rechter mag zijn. Women being part of the military. Dat vrouwen mogen dienen in het leger. And if I can say this way. Als ik het op deze manier kan Women zeggen. having leading positions in the church. Dat vrouwen leidende functies in de kerk mogen hebben. And how we address the male and female gender. En hoe we de man en de vrouw aankleden. How we refer to God. Hoe we God ook Some of these issues, people are struggling in our movement, and I think I just listed 7 then. En dit zijn onderwerpen die we in de beweging ook tegenkomen. En ik heb er toen 7 opgenoemd. Put yourself back in 1789 and ask yourself. Plaats jezelf terug naar 1789 en stel jezelf de vraag. If you were in a National Assembly. Als jij nou deel zou zijn van de Nationale Verzameling. How would you vote? Hoe zou je dan stemmen? Where would you stand? Waar zou jij staan? Would you be for these 10 points or against them? Zou je dan voor deze 10 punten zijn of daartegen? And like the 10 commandments. Net als de 10 geboden. If you break one, you break them all. Als je 1 breekt, breek je ze allemaal. How many of us would accept all 10 points? Hoeveel van ons zouden alle 10 punten accepteren? I fear not all of us. Ik ben bang dat we dat niet allemaal zouden doen. Because some of us are here in body, but not in spirit. Want ik ben bang dat er enigen van ons zijn die hier in lichaam alleen zijn, niet in geest. It's 1789. Het is 1789. And this first attempt by women has been rejected. En de eerste poging van deze vrouwen is afgewezen. I want to phrase it this way. Ik wil het zo formuleren. God is going to raise up another person or a person. God gaat een ander persoon A woman. oprichten, een vrouw. And I'm going to pronounce her name incorrectly. En ik ga haar naam verkeerd zeggen. Uitspreken. 𝗶𝗶𝗂𝗲𝗃𝗂𝗃𝗃. 𝗶𝗶𝗂𝗃𝗃. Waarschijnlijk fout uitgesproken. It's so bad. I'm going to put it onto the Zoom chat so people can see what it looks like. Ik zal het even because my pronunciation was so bad and my French translator doesn't know what I'm saying. De chat. Okay, that's it. Try once, say that again. 𝗶𝗲𝗴𝗃𝗃𝗃. 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃. I hope people can understand what I'm saying. 𝗂𝗃𝗃𝗃𝗃. Zo heet die vrouw. God raises this woman. God richt deze vrouw op. And guess what the men do? Raad eens wat de mannen doen. She produces a document. Zij maakt een document. And her reward for producing this document. En haar beloning voor dit document. Is execution by guillotine.
is dat ze And geëxecuteerd she's on wordt the right side of the argument. door een guillotine, terwijl ze aan de juiste kant van het She's argument part is. of the revolutionary movement. Ze is deel van de revolutionaire beweging. So she gets killed in 1793. Ze wordt dus gedood in 1793. 2 years before, 2 jaar daarvoor, 15th of September, 15 september 1791. 1791. So we've got 89, 91, 93. We hebben 98, 91 en 93. So she's going to become politically active. Ze wordt politiek actief. And what she's going to do is create a document which is called, or which she calls, Maakt een document. the wat ze noemt Declaration of the Rights of Women, sorry, of Woman and the Female Citizen. Verklaring van de rechten van de vrouw en Now, van burgers. what she does is not funny, En wat ze doet is echt niet but grappig. this document is a parody of the original men's document. Maar wat ze doet is een parodie schrijven, maken van het originele document wat alleen maar over mannen gaat. I use the word parody, but I don't intend it to mean that it's funny. Ik gebruik persoonlijk dat woord parodie, maar ik bedoel daar echt niet mee te zeggen dat dit een soort van grappig is of zo. So the title is equivalent, and she comes up with 17 equivalent points. En zij komt dus ook met 17 punten in dit document. She writes it in one day. She wrote it on the 14th and published it on the 15th. Ze heeft het op de 14e heeft het geschreven en ze heeft het op de 15e heeft ze het laten publiceren. Dus ze heeft het in 1 dag geschreven. The payment that she received for her work, De betaling die ze ontving voor haar werk. she was accused, tried, and convicted. Ze werd beschuldigd en And her veroordeeld. crime was treason. En haar schuld was verraad. Treason against this new republic. Verraad tegen deze nieuwe The republiek. republic hasn't started yet. It starts the following year. De nieuwe republiek start nog niet, maar die start het jaar But at the daarop. birth of this new nation, she wants to add value to it, and they call that treason. They, the men. Ze noemen het verraad omdat de mannen, dat het dat aanviel. Het was iets wat ze juist wilden oprichten. She was one of only 3 women that were executed during the reign of terror, which is the history that we're in. En zij was een van de 3 vrouwen die in de Reign of Terror If you don't agree with me, werd I gedood. kill you. En dat heet gewoon, als je het niet met mij overeenstemt, That's what Dan the zal reign ik of je- terror means. dan zal ik je doden. Dat is dus de And she's the only woman that's tijd van executed terreur. for political leanings or her political work. Dus ze werd alleen veroordeeld voor haar politieke werk. So this is not first wave feminism. Dus dit is niet de eerste golf feminisme. We're half a century too early. We zijn nog een halve eeuw te vroeg. But the issues that she is going to address, Maar de onderwerpen die zij aanspreekt, that were tackled 2 years before in the petition that those women wrote, die getackeld werden 2 jaar eerder al, door die dingen die de vrouwen toen al hadden these are geschreven. real and genuine
feminist concerns. Dit zijn echte, ware, feministische zorgen die daar werden opgeschreven. Klachten en zorgen die Like de mensen hebben. many people Net als vele andere mensen who God raises up, die God opricht, they're just normal people. zijn het eigenlijk gewoon normale mensen. She was a playwright, Zij someone was who writes plays or movies. iemand die script, iets voor een film of een But she soon became theaterstuk politically schrijft. active. Maar ze werd politiek actief. And she dealt with two subjects, En ze had met twee onderwerpen te maken. women's right De rechten and van de vrouw abolition. en afschaffen van slavernij. So this is the story of this woman. Zo, dit is dus een verhaal over deze vrouw. I'm going to give a copy of her document. Ik ga van haar document ook nog een kopie sturen. And what it would be good for you to do is compare her perspective and the men's perspective. En het zou goed zijn om die van haar en die van de mannen met elkaar te vergelijken. Hun perspectieven met elkaar te vergelijken. So we've run out of time. Tijd is nu voorbij. So I just want to give a short summary of what we have discussed in our two studies together. Dus ik wil even samenvatten wat we nou in de afgelopen 2 studies hebben besproken. We discussed things that are happening today. We hebben dingen die vandaag de dag gebeuren besproken. The issues in Ukraine De dingen die gaande zijn in de Oekraïne. and the issue of equality that's going on there. En het onderwerp van gelijkheid wat daar ook gaande is. We spoke about Marie Le Pen We hebben het over Marie Le Pen and her right-wing theology, en haar rechtse where she theologie. refuses to be part of the multicultural society En haar rechtse gedachtegoed, waar ze multiculturele maybe we can call it the League of Nations, en haar idee over de multiculturele samenleving en and believes that she believes that France will be better standing by itself. en de Verenigde Naties, de League of Nations, en dat ze denkt dat Frankrijk onafhankelijk bij zichzelf, alleen zelfstaand, beter af is. We spoke about the similarities of our history with 1966. We hebben 1966 vergeleken met onze huidige geschiedenis. Then we went back to the French Revolution history. En toen zijn we teruggegaan naar de Franse revolutie. We spoke about the Declaration of Human Rights, We hebben het gehad over het verdrag, de verklaring van de rechten which van were de not mens. really for humans, they were just for some elite men. En die waren eigenlijk niet voor mensen, maar alleen maar voor elite mannen. We saw how the Americans made the same mistakes, had the same failures. En we zien dat de Amerikanen later ook eerder dezelfde fouten heeft gemaakt. We spoke about the recurring theme of slavery and women's rights. We hebben het over het terugkerende thema van slavernij en We vrouwenrechten saw gehad. that the French women We zagen dat de Franse vrouwen understood the story of Eden to Eden het verhaal van Eden naar Eden al begrepen. centuries before any of us were even born. Eeuwen voordat wij überhaupt geboren zijn. We saw the insight that these women had. We zagen het inzicht dat deze vrouwen al bezaten. The 10-point declaration that they wanted. De 10 punten die ze in een declaratie hadden opgeschreven. Which we should all say
are reasonable requests. waar wij van allemaal zouden zeggen dat het een redelijke vraag is. Unfortunately, in the 21st century, Maar jammer genoeg zien we in de 21ste eeuw ook nog, in our own movement, in onze eigen beweging, in our own homes, in onze eigen huizen, there are people who are still struggling with these basic rights. dat er mensen zijn die nog steeds met deze basisrechten, principes nog steeds worstelen. We spoke about the woman that God raised up. We hebben het gehad over die vrouw die God had opgericht. How she produced a document, and when you read it, you'll see how rounded and better it is. En die maakte ook een document. En als we die lezen, dan zouden we ook zien dat het veel beter is. Mature for its history. Het was erg volwassen voor zijn tijd. And we saw how this history We zagen hoe deze geschiedenis was really the embryonic stage, the beginning stages of what we would understand as the waves of feminism that have occurred in the 19th, 20th and 21st centuries. En als we ook zien dat dat eigenlijk het begin is van de feministische bewegingen die we in de 19e, 20e en 21e eeuw terugzien. We know that first wave feminism began in 1848, I think. We weten dat in 1848 zo ongeveer de eerste golf van feminisme begint. Correct. Ik hoop dat ik mijn tafel correct heb. Good. So I want to suggest, I don't have concrete evidence, but those women in the United States, Ik heb hier geen keihard bewijs voor, maar deze vrouwen in de Verenigde Staten, half a century later, een halve eeuw later, had listened to the woman that God raised up in France. we hebben geluisterd naar de vrouw die God in Frankrijk had opgericht. And so I want to encourage each of you Dus ik wil ieder van u eigenlijk aanmoedigen to look back at history, om terug te kijken in de geschiedenis, to look at people, look at stories in a different way. om naar mensen, naar verhalen op een andere manier te kijken. The subject, the theme of gender equality is not a new radical idea. Het onderwerp van gendergelijkheid is niet een nieuw radicaal idee. It's run parallel to our history from the time of the end all the way through to now. Het loopt parallel vanaf de geschiedenis van de tijd van het einde tot onze geschiedenis nu. It's my hope and my prayer Ik hoop het en ik bid ervoor dat it molds and shapes your understanding of truth. dat het uw begrip van waarheid ook vormt. Let's pray. Laten we hier bidden. We thank you, God, for all you have shown us. Dank u, God, voor alles wat u ons hebt laten zien. Though the people of the past cannot hear our voices, Als de mensen vanuit het verleden onze stemmen niet kunnen horen, yet they are alive in our memories and in our thoughts. zijn ze natuurlijk wel levendig in onze And I want gedachten, to give them not only praise, but thanks. in onze herinnering, maar ik wil u lof en eer geven en bedanken. The countless thousands of people that have stood up for truth. Duizenden mensen die zijn opgestaan voor de waarheid. The thousands of women who have suffered Duizenden vrouwen die hebben geleden because men were unwilling
to relinquish their power, their control. Dat mensen, ja, dat mannen niet hun macht onder controle hebben. It's indeed sad Het is erg treurig that today in this movement, dat vandaag de dag in deze beweging there are still people who question nog steeds vragen stellen, who don't understand steeds kanttekeningen zetten bij en the niet begrijpen necessity of dismantling the patriarchal system dat het patriarchale systeem, dat wordt in ontmanteld their hearts, in hun harten, in their homes, in hun huizen, in their cities, in hun steden, and across the world. over de hele wereld. May each of us Mogen truly ieder van begin to ons understand the sinfulness waarlijk begrijpen de zondigheid, of this crime de zondigheid van deze misdaad, that has existed for 6,000 years. dat er 6000 jaar lang al Like is. those women 3 centuries ago, Net als die vrouwen 3 eeuwen geleden. may we understand the line of Eden to Eden, Laat ons toch die lijn van Eden naar Eden begrijpen. not only intellectually, Niet alleen intellectueel gezien, but may it be our heart's desire maar laat het toch ons hartsverlangen zijn to embrace that truth. om die waarheid te omarmen. In Jesus' name, amen. In Jezus' naam. Amen.